Ja, je kunt er niks tegen doen. Je kunt er niks tegen doen. Het is echt... Oei, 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 oei. Vandaag sta ik hier met onze Limburgse kandidaat Colin Klingenstein in Valkenburg. In 2021 stond het water hier 1,60 meter hoog in de restaurants. En nog altijd staat het water bij heel veel mensen tot hier. Colin Goed je te ontmoeten. Het hele terras plus de pui zelf rechts en links, die in de muur en in de grond verankerd zijn, die waren gewoon in één klap weg. Er was gewoon niks meer. Je dreef alles rond, je kwam met bakken naar beneden toe. De materiële schade is natuurlijk één ding. De schade die je daarna hebt door verzekeringsmaatschappij, doordat het ontzettend lang duurt, heb je natuurlijk ook andere schade daardoor, die natuurlijk heel lang doortrekt. In het moment zien wij nog niet hier maatregelen die genomen zijn geworden, mocht deze ramp zich nog eens een keer voordoen. Het probleem is het wachten, het lange wachten. Het duurt gewoon veel te lang allemaal. Men heeft het gevoel vaak dat vooral het zuidelijke gedeelte niet gehoord wordt door, laten we zeggen, Den Haag. Of we zijn, ze noemen ons Duitsland, of we zijn bij België, maar net, misschien net het laatste stukje nog van Nederland. Maar zo wordt het vaak niet gezien, volgens ons gevoel natuurlijk. Ook hier zien we het weer. Den Haag is te ver weg. De FNP wil snelle schadeafhandeling, regionale schadefondsen die snel uit kunnen keren en lokale bestuurders die snel beslissingen kunnen nemen. We willen minder papier en meer Meerskip. 29 oktober kunt u stemmen op de partij voor de regio. Stem FNP.